zwaar. Want ik ben namelijk altijd de sigaar. Er is voor mij nooit eens een dag dat ik even niet afwassen mag. Dus ik doe het elke keer. Ik doe het elke keer maar weer. De afwas hier in huis. En de kinderen voor de buis. Tante, ben je lekker aan het afwassen? Ja, ik ben lekker aan het afwassen, maatje. Ga je even mee helpen? Ga je even afdrogen of zo? Doe je ook even wat? Ik heb hoofdpijn. Ik heb hoofdpijn. Ik heb ook hoofdpijn. Oh, sorry. Er valt wel mee hoor. Het was een hele leuke dag. Nou, dit was hem. Ik geloof dat dit ook maar gelijk de laatste is voor vandaag, toch? Vinden jullie niet? Mochten jullie denken van, pleur, gooi nog maar eentje op. Ik zou zeggen, pleur nog maar eentje op. Dan doe ik dat natuurlijk met alle liefde. Maar ik vind het zelf wel mooi geweest. Oh ja, en ik maak ook nog even in het Fries natuurlijk, hè. Want, ja... Omroep Friesland. Ja, ik ben er op geweest. Ik ben op Omroep Friesland geweest. Ik ben op Omroep Friesland geweest. En het was zo leuk. En het was zo leuk. En ik ben, ja... Ik wil eigenlijk, ik wil volle meer Friesk. Ja, praat maar gewoon Friesk. Het zou al wel heel verstandig wezen. Praat maar gewoon Fries zou wel heel verstandig zijn. Alleen nog, ja... Ik ga hier in Halle, ik heb het nog al jaar in Nederlands. Dus, dan moet ik steeds schakelen. Het hoofd gaat nog steeds in het Nederlands. En dan moet ik steeds schakelen. Maar, 2 september, dan ga ik naar Noorderwien, ja. Dan ben ik bij Willem Wartpiek, ja. Dit is die hele gezellige, leuke man. Maar, zeg maar, die glimmende Halle, ja. En die hoort een hele prot van muziek. En dat liet er dan alle jaren in Noorderwien. Noorderwien live. Maar hij had ook een radioprogramma. En maar ik denk, dit is, nou, Noorderwien live is hij zo bevrijd. Maar Noorderwien radio, dat is leuk op dinsdag. Nou, dat weet ik net zeker. Dus dan, dat klinkt een beetje net zeker. En nou, ik ga dus naar Noorderwind. En Noorderwind is een live televisie-radioprogramma van Willem Woutpiek. Die heeft een heel glimmend hoofd. En Willem die houdt heel veel van muziek. En die nodigt die dan dus allemaal uit, muzikanten en zo. En dan maakt ze een heel leuk programma van. En dan ga ik hem helpen met de presentatie. Dus, dan ben ik de sidekick van Willem Woutpiek. Ja, dat hebt Umberto Tan, hebt dat ook, hè? Die hebt dat. Of hebt hij dat niet? Of weet ik het niet. Nou, de wereld, Matthijs van Nieuwkerk, die hebt dat ook. En wie hebt dat nog meer? Die hebt dan een gast. En bij Umberto Tan is dat toch? Ja, het is toch Umberto Tan, 's avonds, late night, hebt dat ook. Late night hebt dat ook. Nou, ze hebben er veel meer. Nou, en Willem Wartpiek, die hebt dan straks mij ook, zeg maar. Dus, nou, dat vind ik hartstikke leuk. Daar ben ik Willem hartstikke dier dankbaar voor. En ik zou nou weer naar de afwas, want ik zag even naar de minuten. Het is nu alweer bijna 3 minuut, 43, 44, 44, 50. Oh nee, stop, Brechtje, stop. Ja, ik maak mezelf even een taspakken. Stop, ik stop. Doedeloe, fijne jongen, fijne avond iedereen. En ik hoop dat jullie me allemaal verstaan hebben. Ik hoop dat je me al je verstaan hebt. Dus, tot Safir. Brechtje, vlechtje, op deze dag. Doedeloe.